de dikkie. Ja. Wat moet je nou naar mij? Kiele, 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 kiele. Ja, en toen zat ik een beetje te laag of te hoog. Ja, deze kind ook omhoog, zo. Jullie zijn weer van harte welkom natuurlijk bij weer een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. En ik zoom pas laat in, ja, want het is vandaag, even denken, wat voor dag is het vandaag? Donderdag, 8 oktober om 14:53, bijna 3 uur. Ja, ik ben er hard op geweest, ja. Ik was lekker opgehaald door een lieftallige vriendin en nee, die kennen jullie niet, nee, want die zie ik zelf ook maar sporadisch, maar die had me opgehaald met de auto. En nee, het is ook niet Chrissy, iemand heel anders die jullie niet kunnen en die wilt ook absoluut niet op de vlog. Ik mag geen namen noemen, niks, dus dat doen we ook niet, nee. En daarbij, ja, ik moet zo meteen eerst maar met Rijke uit, want het is nou droog, eindelijk. En daarna bel ik eventjes naar de apotheek, want ik ben nog aan de deur geweest. Ja, en ik was er niet. Nee, ik kan er niks aan doen. Helaas, het is nou eenmaal zo. Nee, Rijke was ook niet. Nee, nee, die hebben we lekker thuis gelaten. Geen zijn best, dus. En dan moet ik zo meteen weer kip koken voor Ewin. Ja, want die heeft geen kip meer. Nou, dan kan ik vandaag wel weer koken. Oeh, kindje. Oeh, meisje. Hé, hey, wat een dikkie. Zo lief, hè? Ja. Daar is de camera. Hallo? Nee, geen zin? Geen zin, meisje? Nou, hoeft toch niet, hoor. Maar in ieder geval, ja, ik heb gewoon tot zover een leuke dag gehad. Al begon hij wel wat slecht, maar ja, daar ben ik weer gelukkig van opgeknapt. En nou ja, ik denk even er lekker ertussenuit, dat moet eens een keer kunnen. Ze woont hier hoor, maar ze belde me op. Ze zegt, heeft zin om lekker bij mij te komen. Ze dan eten we vanmiddag even samen de lunch. Nou, prima. Nou, toen heb ik me netjes aangekleed, et cetera, en opgetutteld. En toen heeft ze mij lekker gehaald. Nou, ze hebben laten Rijken gewoon eens een keertje thuis. Kijken hoe dat gaat. Nou, dat is allemaal prima weer gegaan. Dus ja, helemaal ook goed. Maar ja, nou is het droog en ik ga nou mijn jas aandoen en Rijken even lekker uitlaten. Hé? Ja nou, gaan we loopie doen, het meisje. Ja. Ja, hè. En ik geloof dat kan al buiten zit. Ja. Ja, en dit meisje moet ook de medicijnen nog hebben, want dat ben ik vergeten doordat ik haar had, dus opgehaald zou worden. Maar ja, ik heb zelf ook mijn medicijnen niet gehad, dus oké. Komt allemaal goed zo meteen, gaan we straks allemaal doen. Ik ga eerst even met Rijka uit. Ze zeggen, lieve vrienden, geniet. En dat doe ik ook. En vergeten doe ik jullie ook niet. Nee, als jullie mij ook niet vergeten, vind ik het helemaal toppie. Ja, en als jullie het toppie vinden, steken jullie ook die duim naar omhoog. Ja, vind ik hartstikke leuk. Wel doen, hè? Nou, ze zeggen, lieve vrienden, genieten. En tot straks maar weer. Doei! Ja, lieve vrienden, ik ben weer terug van weg geweest, want ik heb boodschappen gedaan. Kip was al klaar dat ik wegging. En het was vol met boodschappen. Ook 2 zakken met kattengrit. Ja, heb je allemaal nodig? Ja. Wou jij eruit? Wou jij eruit, man? Nou, toedeledokies. Waar ga je heen? Nou ja, oké, moet hij weten. Ja, er is regen geweest, maar ik heb geen regen gevoeld. Nee, was lekker in de winkel. Hi, jonge dame. Hi. Ook een goede middag. Vrouwtje weg, hè? Hier.
twee zakken kattengrit. Ik had andere dan dat ik van de Deka had. En hier zit ook meer in. En ook goedkoop. Ja, één nog wat. Ik ga niet de exacte prijs benoemen. Dat doen we maar niet. Nee. Wat moet je nou aan mijn hand te likken? Oh, daar stond het tas met boodschappen. Nou, Ewen wil dat niet. En ik geef Ewen groot gelijk. Ja. Zou ik ook niet willen. Als ik die leeftijd had. Die zij heeft. Ja? Wat moet je nou? Ik heb ook wat voor jou bij me. Ja, want dan legt het op de bank. Dat lust jij niet, hè? Nee, kijk. Dat is kip met nog iets anders. Weet ik veel wat. Maar dat lust ze niet. Maar geef ik haar gewoon een normaal stukje kip, moet ze het wel. Ja. Ja, en er ligt ook daar een stukje van op de bank, zag ik. Ja. Ik heb het anders voor jou metgenomen, joh. Ja. Wat moet je nou, Lamet? Kilo. Weghand. Wat moet je nou? Lieverd. Maar oké, lieve vrienden, ik ga aan de gang hier aan deze kant. Ik ga eerst lekker even een bakje koffie maken, ben ik wel weer aan toe. En dan ga ik de boodschappen opruimen. En ik moet nog oefenen met dit gekke ding. Die statief. 3-in-1. Moet ik nog steeds mee oefenen, nog niet de kans gehad. Ik moet ook nog een vlog eigenlijk in elkaar zetten. Ik loop weer achter, ja. Maar ja, dat heeft wanneer je ook andere dingen hebt te doen. Wat even meer prioriteiten vraagt dan iets anders, ja. En hier hebben we ons prinsesje weer. Ja, ja. Peekaboe. Hallo. Wat doe je nou allemaal? Hé? Dus ja, ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van jullie dag. Probeer ik ook nog even te doen. Hoe laat leven we eigenlijk, weet ik niet eens. 12:05. Dus ja, het komt allemaal goed. Ik zou zeggen, tot later. Doei!